Hallo, ik ben Janine Versteeg, de maker van de film Een Geboren Ster, die afgelopen zaterdag in première is gegaan in de Molenberg in Burghaamstede. Het gaat over een meisje die wordt gepusht door haar moeder om mee te doen met een talentenshow. En dat gaat niet zo goed en ik ga niet te veel prijsgeven. Kijkt u zelf. Veel plezier. Nee, we gaan eerst nog een keer oefenen. Niet zo pruilen, Daniela, kom op. Je weet het? Denk om je armbewegingen. I think I did it again. I made you buzz. En waar denk jij dat je mee bezig bent? Hou je alsjeblieft mee op. Dat kind is 5 jaar. Dat is veel te jong voor dit soort onzin. Dus jij vindt dit onzin? Zie je dan niet hoe leuk ze dit vindt? Leuk. Dat meisje hoort op dit moment te spelen met haar vriendinnetjes buiten. Die heeft allemaal geen zin in dit soort flauwekul. En sinds wanneer bemoei jij je met de opvoeding van je dochter? Daniela, ga jij maar eventjes met de afstandsbinder even naar de televisie kijken. En dan gaan mama en ik eventjes op de gang praten. Zo, dan niet. Met een hersenspoeling bezig en ik wil dat meisje gewoon niet. Het was niet je beste uitvoering, hè? Hoe komt het? Ik weet het niet. Dat wil ze zelf. Je bent moe. Jij bent moe. Maar sinds een half jaar is de Arnold in ons leven gekomen. Weet je wie er pas echt reden heeft om moe te zijn? Hij is heel goed voor Daniela. Zal ik het dan maar weer zeggen? Als ze eens kan praten, is ze aan het zingen. Wie zorgt er altijd dat jij alles kunt doen wat je wilt? En wie werkt er keihard om jou gelukkig te maken? Jij. Dames en heren, onze charmante presentatrice Robin van Buren. Welkom bij Sterren en Dop. Er staat veel op het spel tijdens deze talentenjacht. Vandaag worden de allerbeste kandidaten geselecteerd voor de finale. Ik zal nog eventjes wat extra poeder op je gezicht zetten. Want met die belichting op dat podium. Waarbij maar liefst
€1000 te winnen valt. Wat beduidend veel minder is dan wat ik verdien bij deze klus. Maar dat mag de pret niet drukken. Voel je je al wat rustiger? Ja, Erika. Zeg, wat moest Anne nou eigenlijk op je kamer? Gewoon. Veel succes wensen voor vandaag. Goh, aardig van hem. Patricia! Naast me staat de mooie Patricia. Wat ga je voor ons zingen, Patricia? Die E-team van Ed Sheeran. Dat is altijd En waarom heb je hiervoor gekozen? Nou, het liedje sprak me wel aan. tegen die tijd dat jij moet. Dames en heren, we gaan luisteren naar de mooie Patricia. Dat klinkt indrukwekkend. Die moet het dus vooral van haar uiterlijk hebben, hè? Gelukkig heb jij wel een geweldige stem. Kom, dan gaan we naar achteren. Hè, maar na deze, dan moet jij. Ja, is goed. Dan zullen we Daniela hebben. Moet jij zo op? Wat denk je zelf? Oh, sorry. Welk nummer ga je zingen? Die E-team van Ed Sheeran. Ha, een populair nummer vandaag. Hoe heb je je voorbereid? Ik oefen iedere dag met mijn stem, naast de zanglessen die ik neem. Waarom heb je voor dit nummer gekozen? Vanwege de tekst. Het leven is niet alleen maar gevuld met mooie dingen. Wat is je gevoel hierbij? Want om eerlijk te zijn, ik was al geen fan van dit nummer. En nu ik het voor de derde keer hoor... Een niet zo prettig gevoel. Juist. Beste mensen, Daniela. White lips, pale face, brooding in the snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. And they say she's in the class A team, stuck in her daydream. I've been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastry. To fly, fly, for angels to fly, to fly, to fly, for angels. Ja, geweldig gezongen. Laten we eens kijken wat de juryleden ervan vonden. Judy. Ik vond het helemaal geweldig. Wat een talent. Wat een emotie in die stem. Het lijkt wel of de zinnen onder je huid gekropen zijn. Goed gedaan. Wat een merkwaardig commentaar. Kruipende zinnen. Maar goed, Tony. Nou, in het begin had ik even mijn twijfels, maar ik vind het toch goed uitgevoerd hoor. De zenuwen zeker? Ja, ik moest er even doorheen. Ah, chill. Je hebt het. Ik kijk al uit met het volgende nummer. Tanja, heb jij nog aandachtspunten? Goh, wat zal ik eens zeggen? Het was echt top, meid. Beste mensen, we gaan even pauzeren. En daarna door naar onze volgende kandidaat. Het was zo goed. Ja, dat was echt heel goed optreden. Ja. Ik ben zo trots op haar. Ja. Volgens mij maakt ze wel een kans hoor. Ja, dat denk ik ook. En die anders volgens mij wel niet zo goed. Nee, echt niet. Ik geloof dat ik wat hoor komen. Ja. Oh, kind. Het was geweldig. Goed gedaan, meisje. Ik wil even bellen. Jullie vormen een hecht gezin, hè? Mooi om te zien. Hoe voel je je na deze goede kritieken? Ik ben zo ongelooflijk trots op mijn dochter. En dit is wat ze altijd heeft gewild, hè? En nu is het eindelijk zover dat haar talent op waarde wordt geschat. Je bent vast helemaal door het dolle heen. Ja, echt wel. Ik zei, wat wordt je volgende nummer? Oh,
I'm a slave for you. Nou, toi dan maar voor straks. Ja, dankjewel. Let je wel op de juiste belichting straks. Niet iedereen hoeft mijn poriën te zien. Als jij nou eens voorbereidingen gaat treffen in de zaal, dan kan ik me voorbereiden op mijn optreden. Nou, hup, waar wacht je nog op? De afgelopen weken zijn de kandidaten geïnterviewd door Sharon Versluis. Sharon, wat was je indruk van de kandidaten? Nou, een hele goede. Ze zijn allemaal enorm gemotiveerd, echt petje af. En tijdens de thuisbezoekjes heb ik ontdekt dat ze ook op alle fronten door hun familie gesteund worden. Dit belooft een boeiende en interessante aflevering te worden van Sharon Volgt met, en dat kan ik u garanderen, een verrassende ontknoping. Fijn om te horen, Sharon. Laten we met de show beginnen. De eerste is Pico. Ik bedoel Paco. Ik zie dat ik helemaal mis ben. Ik bedoel, al diezelfde nummers ook. Patricia, kom erbij. Wat is dit? Oh, dat heb ik van die kale losgepeuterd. Na zoveel jaar in de televisiewereld herken je dat soort types echt wel. Naast me staat een mooie Patricia. Hij is naar binnen gegaan. Kom op, dan lappen we ze erbij. Als ik nu geen televisie hierin krijg, dan weet ik het ook niet meer. Zo meis, heerlijk zo'n kleedkamer voor jezelf. We hebben eindelijk ook even privacy. IJsthee zeker. Heb je het bij je? Zal eens kijken. Ja, maar kijk eens. Hier een kijkje op hoe deelnemster Daniela zich voorbereidt op haar optreden. Geholpen door haar witte motor. Daniela, vertel eens. Hoe voelt het om achter haar rug om met je moeders vriend naar bed te gaan? Is het waar wat ze zegt? Tragisch. Deze gebeurtenissen backstage tijdens een talentenjacht van dit niveau. De grote vraag is of deelnemster Daniela, nu haar geheim is uitgekomen, nog wel zou kunnen optreden. U gaat het zo zien in het vervolg van deze aflevering van Sharon Volgt. Dit wordt hem. En nu snel naar de zaal. Erika, ik moet zo optreden. Dus als je me even alleen wil laten. Als je maar weet dat ik heel veel van je hou. Is het volgende optreden verrassender dan wat we tot nu toe gezien hebben.
dames en heren. Er is iets vreselijks gebeurd tijdens het optreden van Daniela. Op dit moment vechten de hulpverleners voor haar leven. De vraag is, hoe heeft dit kunnen gebeuren? Ja, de psychiater heeft gezegd dat ze weer helemaal in orde is. Ja, ze kan er weer helemaal tegenaan. Oh, ik zie er al staan hoor. Ik ga hangen. Zo meid, ik ben blij dat je weer beter bent hoor. Ik heb voor vanavond gelijk een optreden geregeld. Om 8 uur moet je er zijn. Dus we rijden gelijk door. En voor volgende week heb ik er ook nog 3 staan. En voor over 14 dagen heb ik er zeker ook nog 2. En ik ben er nog met 1 bezig. Ik hoop dat je er zin in hebt, want ik heb het wel hoor. Het is hartstikke druk zo. Fijn geregeld. Pap, kunnen we even stoppen? Ik wil even een sigaret roken. Ja, zo meteen. Nou, kijk Daniela. We hebben hier op zaterdag een afspraak. En daar op vrijdag en op zaterdag. Zondag mag je ook nog 's middags om 4 uur. Ja, hallo, ik bel even voor een donderdag voor voor in augustus. Weet je wel, die afspraak? Dat Daniela zou komen optreden bij jullie. Op straat spelen lekker met de vriendinnetjes. Papa? Papa?